En zo zijn we aan de laatste dans, het laatste nummer, ook het einde van ons stuk gekomen. Waarin, zoals ik reeds gezegd heb, alles toch uiteindelijk op zijn pootjes terechtkomt. De club, de KitKat Club, blijft open. Barbara Spinazi heeft de tango leren dansen. Senior Spinazi huwt met Conchita, met onze barvrouw. En zelfs het kleine bloemenverkoopstertje Alejandra, dat toch een weeskind is, mag bij de familie Spinazi komen inwonen. Vooraleer wij onze laatste dans gaan presenteren, wil ik ook nog van de gelegenheid eens gebruik maken dat eind november en begin december een extra speciaal stuk van de Simfras op het programma staat. De Simfras bestaan dit jaar 40 jaar en het gaat een stuk worden, een familiestuk met de kids en de volwassenen samen, genaamd het Dievenbal. Gegarandeerd dat deze kids ook dan hun danskunsten tentoon gaan spreiden. Verder staat ook in 2012 ons nieuw stuk van de jeugd, de Kids of Rock City, op de kalender tenminste. Dus uit ervaring weten we dat het misschien nu al belangrijk is om in het cultureel centrum kaarten te bestellen, want wij weten dat alles nogal vrij snel uitverkocht raakt. Het laatste nummer wat wij voor jullie gaan brengen, en dus ook het slotnummer uit onze voorstellingen, is het liedje Everybody Needs Somebody uit de musical The Blues Brothers. Je moet weten dat onze eerwaarde van het dorp, Vader Meloni, zijn woordje nog kon placeren, en dat de moraal eigenlijk van het hele verhaal is dat in het leven iedereen wel vrienden nodig heeft. En zeker één echte vriend waarmee je liefst de rest van je leven wil doorbrengen. Daarom het laatste nummer, en hopelijk onder een daverend applaus, en hopelijk hebben jullie er ook van genoten. Everybody Needs Somebody. Muziek! Please remember, people, that no matter who you are and what you do to live right.
daarmee sluit hoogstwaarschijnlijk buiten de bar het Parktheaterfestival zijn spreekwoordelijke deuren. Wij hopen dat jullie genoten hebben en graag zien wij jullie bij een van onze volgende stukken terug. Nogmaals bedankt. En misschien ook tot volgend jaar zondag 27 mei voor de 16e editie reeds van het Parktheaterfestival. Bedankt, wel thuis en tot de volgende keer.